kan hier de hele dag. Ik zou alles wel willen kopen. Mooi weer. Ik vind het zo mooi, die plantjes. Dus de stok is vol? Ja. Ja. Voor de hoeveelste keer? Dit is het waar ik in mijn kom haast nog even om. Ik ga nog eens naar de auto daar. Want dit is net te horen natuurlijk, hè. Dit weegt wat, ja. Het snijdt in de vingers waaien, hè? Blompjesmerk, even skoft. Even skoft, ja. Dat moet af en toe even, hè. Dan moet je even zitten. Heb ik wat blommen gekocht? Ja, 2 orchideeën. Oh, die staan hier achter, ja. Ik heb geen tuin, dus dan moet ik het in een huis gezellig maken. Zit er ook wat verdij bij? Ja, ik heb dierenbloempjes en die witte. Nou, hoi die Die heeft al uitzacht. Ja. Wie is ze even een als het was? Oké, die heeft al uitzacht. Ja. In het centrum, gezelligheid, mooi waar. Je treft het wel, hè? Ja. Maar op het terrasje de mensen kunnen staan. Super. En wat gaat er het meest uit? Het meeste, ik vind dat geraniums. Dat gaat het meest. Twee voor een tientje schoonmoederprijs. Schoonmoederprijs. Ik heb een hele lieve schoonmoeder. Ja. En heel goedkoop. Die is met heel weinig tevreden. Slaan de mensen dan wat op aan? Schoonmoederprijzen? Ja, ze komen erop af. Ja, vanmiddag is het heel erg druk. Kom hier, de laatste aanbieding. Kijk eens, speciaal meegebracht voor Leeuwarden. 10, 9, 8 met een mooie zilveren pot erbij. Alles 5 euro, we willen net meer. 5 euro. Ja, vroeger, het echte douwtraapje van vroeger is er niet meer bij. Het komt wat letter op gang, maar het is nou echt hartstikke druk. Nou is het juist weer in de binnenstad van Ljouwert. Vorig jaar stond je een beetje weg. Waarom ben je hier nog heen? Nou, eigenlijk wilden wij wel heel graag bij het vak blijven. Net alleen nog wij, maar ik de handelaren en de handhaving. Want het is daar, ja, je hebt daar een safe rond en je kunt daar dwannelen letten wat je wil. Van de andere kant, nou dat je waar in de binnenstad is, het had je wat meer sfeer. En in combinatie met de terrassen, Ljouwert is natuurlijk een prachtige stad, een hele mooie binnenstad. En ja, die combinatie is natuurlijk ook prachtig.